So hi guys, vandaag nog gaat mijn kind zo iets lelijk van muizen. Dan kan ik het deur toemaken en dan gaat ze iets lelijk van mij zijn. Dan ga ik zij weer uit en ik ga iets lelijk van haar zijn. Zij is niet nog fit te boom. Yo, zij is lelijk als een para. Yo. Nou, wat kan men zo lelijk van lijken? Ik is een mooie jullie met jou en zo is het jullie guys. Ja. So guys, no. Ik hou niet van Nomi en ik hou niet van het gemaakt. Ik ga lopen vanuit de meeste goed en even ook de meeste goed en even ook dan wist maar ik is stok. En het is lelijker als die tafel. Sis. Zit daar in een boukgepeel. En sis. En guys, en een paar klomkleren en die kleren is paar kwaai en even ook zulke klomkleren en even ook paar kwaai kleren en dan ook op je meeste goed voor hem en met paar goed en dan eet elke aan lekker goed en dan schiel ze maar niet voor me en dan schiel me mooi maar mooi en dan wat koos time ja hij maar bij huis kom aga je maar bij huis kom Ijay keloma jino net ida na jay dinas ko kom vaak namin toe ik net één keer dag bij de school in Brazil ik bij de mannen kom of ik doe de pompie in kaas kun je kwijt kleren en het klopt jeans het klopt topjes maar oma komt weer van mij maar oma komt nooit van en dan en ita ya ka anjo na ko pa mane fa mane ako pa ang klap ko fa en sa ko en develop to pa una a manual mo spiel in de one ja die YouTube video's maak nee jong en guys freaking Loniaal zij veilig zij kijken zij pinnenzakje wat ze aan het doen oh en zij breekt nou om het zijn nou zie je wat ze krijgen op je rapport nee jong